Kalem van krijgen. Skanners man. Ja, skanners. Verstaan. Nou niet Ayan na, ik begin het nou net geniet man. Roti. Ada kan perang ni? Ayah kan ini nasa clear. Oke pesan ini nasa clear. Sino man narasta man niya kaya dah. Nee, mooi man, respect. Kom on, yellow man. Come on, Ivan. Veel kaart vandaag. Kom on, Ivan. Wat is nou? Er zijn no kaartjes. Dat is heel verkeerd. Kom on, Anton! Is Anton. Hangt Anton met die rode van het ding. Ja, ikut sekarang di meja nog. Kom. Is de man met hands op je veld? Support! Kom, Hallo, hallo. Ik moet coachen zo. Hier de glaasjes. Maar nou beter dat om met te vergeten. Kan je terug huis toe lopen in die glazen gaan wel. Dan kan je siap vergeten. Ah, in de boterhol ik zie. Nee, man! Nee, kan ik niet. Ik ga niet meer mijn stem zien maken die spanning. Dat mag ik even zien. Kom on. Hallo, die bal top. Support! Oh, lovely. Overlepen. Dat is overlepen. Oeh! Wat is bol? Audi! Ze maken ze ook worden erin, maar ze. Bola tijd man. Zit Hardloop. Amri. Dat zou ze nou weer Ik zie al hij ook uitzaak. Kijk maar, ik kon hier, maar hij is zo onuit. hij kwam Hij kon hier. Nee, coach, wat doet zij? Gewonnen. Maar hij kon hier gaan. Je gaat er 5 keer. Maar hij zoekt ook zo Ik denk zoveel dat ik kom. Die kon je. Hier als ik coach. Wie? Wat zit daar niet pas? Oh, Wari eerst wie, Wari. Ja, laat nog eens op die play party. Kwak man. Winnelen, kan je maar winnelen.
Niet ons hartelijk allemaal. Ik meen je ook verloren. But no. No. Ja, maar ons komt wel weer. Alla wen we kai mo pinya wali jal wen we kai mo dia maka amadole panani maka wastani Ik kon er niet bij. Ano kay? Ano? gore gat pani di sivanan sivanta sivanan sivanan pile grak bi tot nintak tu tot in Kijk, als hij bij gaat kwalificeren, bla bla bla. Heel samen met die gun kijk. Hier een jaring kan bleek ons kan nie ons moet oor die plate spring om weg te kom en mense staan nie kyk toeskouers Ze komen nog aangaan, maar wanneer worden die kan je maar plukken ons ja weet bij die kan die la goeie die platen zij mijn ma Pieter niet van mij voor een wat is het Pieter hoe ze ons meer rugby dan kan maar die ja toe gaan het breekt en toe gaan het oorlog opgekat ja gevallen ik ga nou van ar oh dat je western kallen gedaan met Jesus kallen doen een gooi oh sorry gevallen kan niet tellen bos speel ik tellen bos plat voorin rood hebben valley hebben green oh spelen red bielen ik heb dit weer voor ons andere soort Bang itu kan kus ni vaksin. Aku kus ni mau. ये करो ये कानी फोन Isiko. और ये तो अपना बहुत एक मैं वही जगह स्कोर 3 आज तो Itu. मैं चलने का तो के न लोग Salakan sekarang satu. Internet Oppo. Arah Yunti. Yunti itu dia kasih aja. Kamu sih nama keren di bola apa Yunti? Aman fake no guys. Halo bos. Aku kok halo aja. Karena lagi apa ya? Anak aku. Ada lebih bibit. Kamu. Ayo Win. Siap kasih एक रोज का के विक्रम वसु विक्रम ini ada kando ada इसको चला के दिकन मकादे दिकन फ्री कोन री पाल से dia ada no feel pun tu seri aku nak biar aku kar ki yung mata Toma na yung scrum. Mister Bibi. Malas. Kelatihan kini ni Mister Bibi. Mati no. Salaman Ibrahim. Saya lang akan. Iya. Koyong wes koyong. nah just keluar mati heran Bola hati Makan sering. kelas mau beri Kumaikong ini kali baru ya, kumaikong. Oh ni yetom, David man baru macam mak. Di meja stand. Dia baik ni. Di meja stand. Sekolahkan itu. Bisa kita pun ay hindi po pasi. ay lemon Sunta ya siya ako kontak ko. moy man salmon Lain. Sulit. Ini Wis bilang ya beca. Anis. Ya, Kostos beri dikeri anu lagi. kumurun. kepala ni meja akhir ini lima kalau man sial ko man Hindi na utala ko. Cheese na lang kaya.
Die weet het sih, alle bala kasiya kanina kanala after ini. Skouwe. Maar dit laat je. Ja, goed tekenen fly of niet full big. Deze wat die goed tekenen. Look. Look ja. Guys, no guy me bro. Guy, you repeat me sir, rafa guy itu. Ora weer. Yo, my goodness. Never mind the operators. Ik denk dat de kop het groter raakt. Voilà, donderdag zie je alles zien. Mensen wat de beste rugby spelen. Zien ze. Op een naweek, laatste naweek, dat die met de beste rugby spelen. Ze raken over Eagle. Jullie spelen op jullie achter. Dan moet je even cheese man. Ik kom maar. Die is zeker die. Ja, we zijn first in player win. Ja, ik heb een bal man. Die kan krijgen mijn man. Check. Ja, Tel Aviv, kom man! Kom aan, Tavian! Kom! Ja, Hij zei. Bij ten baas, maar die hoort bij ten. Ik twee spelen denk ik af op die veld. Hij speelde leuk, deed hij mijn hoofd al man. Speelde om een van 60 gram. Maar binnen op 17, 16. Ik denk twee mannen in mijn field af op alle wat. Cheese allemaal keer voor jou hier. We kan hulle zien. En hij leert mij. Nou kan hulle zien. Ik trek weg. Vang hij bol, ik trek weg toe af. Ik kom achterna op. Ik nog in binnen mijn kwak een beetje op wat ik kom plat. Kaaploop. Ik klap zijn enkel af. Maar dan nog een keer dat ik Second team. Ik is klaar. Lang naar mijn voet wat ik doe. Hij scoort. Hulle hard die bolle kom. Ik kom dat hij niet weet waar hij Loop er 8 moet doen. Hij vliegt voor alle wereldjes. Kijk aan hier. Nog. Ah? Puta, ja. Ah, nok in die bal. Uit die bal genok. Ah. Kijk, hij is prikkelaar. Jongens. Ik heb op die valie achter toe genoeg vandaag achteruit. Ja, dan moeten we wel vandaag Antoine zegt wat hoor. Hij is Antoine zijn man, niet Antoine die kop daar Yandere reverse, yandere. Balota masalah nak kontak ikut. Ja, dankie. Voor klok goed joh. Voor klok ding. Sedih man sih. Itu. Ik wil hier te video maken. Ja, ze die was heel spokkel hier. Ja, moet hier komen hier, we gaan vandaag. Zie je? Tavian! Zie je? Zie je? Hoi! Kom, kom, speel maar hier te video. Kom zij Tavian, kom zij. Kijk, tekeningmachine is op. Balans. Hij doet niet toe, men doet niet toe op je rug. Kijk niet. Hij maakt die mensen brieken. Marco, kom. Hij is man net zoals Jalla. Hier zie je. Ah, wat dan? Kom, yes. Ja, zwaar op. Wat het helemaal nou zien aan. Balans gaat die mensen op briek. Kijk niet. Hol eens daar nog. Kan is die bol vandaag uit de man. Dat is niet zo. Hij kan het op de boek vangen.
Si Fali ni Butana. Die bolen niet achter de sekarang mau biar mana saja, ini tapi ini sih harus tuh kat sekarang mau. Ik vang hier bola. Wat pas jong. Moet nooit voor een man behoren. Maar het counten. Nooit voor een man behoren. Muni na jalan di boker ini. Kopi di mana? Bisa dalam. Wel, dames en heren. Wel, dames en heren. Wie is die tatser? Kom hier terug, Viva Academie. Kijk maar, wedelen. Anton, pas nou maar je wel gaan op die kruim. Kom nog maar mij dan. Ik drie even op dat ik kan trouwen. Kalau kita pengen, kalau mana ada Ikaw doon lang di man naman bilak. Huwag ka talaga ni sento sa nipak. What's it? Si Jan sento sa nipak. Bagus siya pak. Oh, enggak lah. Terus. Ni. Ani ya. Hoe lang kan my kos sit? Ek sit die langs op 'n loorder sien. So right man. Du bist boer. Hoe is het? Kom. Ja, ik wil daar nou ook weer. Waar doet ze? Hij is al lang veel kaarten. Ik moet extra tijd voor hebben. Scrammelen, Zena, scrammelen! Ons is swat. Ik support vir mense wat swat dan net. Wow. Apa ni sustain aku? Ik zie nie Riva supporter hier so dit. Wow, hier is hulle. Hier is Riva. Hier is hulle. Draai hulle Riva terwyl draai na hulle. Dat maak die saak die my supporter. Die saak maak. Kak moeg me. Hulle oefen hier zo op Boos boy, ja, ik kan niet aangooien. Nou, saya ring dari flank seperti itu. Uncle, mini potong. Mini terus.
Ik kan niet omdraaien, want je moet veel omdraaien. Ik kan blok. Kita makan kerampok. In this garden saya Wiet is groot. Dat is pres man. Ja, dat is pres. Dankie. Genieten nih. Aji sutre kali kita lekeri. Dat was toch leuk, maar net zo. Nou, wat rekent? Zoutvlees. Het is met zoutvlees. Hij is net gedroogd bij het zoutvlees. Eieren, bij krieden en inkerdienen. Daar zit je te jongen. Ik wil het erover. Ik wil kapitein moeten spelen. Kom, jullie moeten klaar, ik ga veel man. Jullie moeten worden daar. Klaar, Pia, mama, klaar met alle man. Klaar, die andere pan, kan ook veel klaar man. Jullie mooi. Ik kom niet weer. Maar niet meer hoeveel tijd te brengen. Ik ben blij met het. Je moet alleen water van de haai, dat kan niet rijden niet. Je moet die 3-3 erop, 4-3 erop. Kom, wat is er? Heel good. Dat is de tweeman shot. Goes die aan 1 en 8? Ja, maar dat is de man aan die achterlijn. Ik speel op een andere man zijn naam. Voor mij aan, voor mij aan. Nog maar, dat is niet af. Dat is de man, dat is de setje. Ik speel ja kan hari kan ik moet. Wanneer zijn niet op die speel. Dan weer met jou langer paskaat. Ja. Ik speel maar 3 weken wat ik voor de speel ik ja ik kom nog aan haar die boemen. 25 plastic. Hij wordt dus gaat hij Maar pijn wil ze kopen, ze wel. Kom! Ja! Hij is jou, nee ja! Hij loopt hier! Yes, man! Best blindfold! Ja, moet overleven. Ja, dat zijn niet gaat. Slag, man! Goeie techniek. Maar oké, ja. Hey! Hey! Hij komt op
je op je verjaardag. Nice bakjes, nice. Jullie hoort je op je verjaardag, mijn broer man. My pops hier nou. Hulle moord aan hulle boos. Speel man, speel, scoren straf voor mij. Ik ook een ander straf voor jullie man. As alles kan ons kan. Weet hulle speel die dit man. Shot Jayden. Shot en dit. Kijk obstruction. Wat? Veel kaart. Obstruction. Hij kan ons ja virus staan. Ik kan niet helpen, maar man het in ons vasthouden. Ons zijn ook plus. Wat is dat voice-scope? Hij speelt abstraction. Jo, 5 fiets, dames. Jo. Abstraction, baby. Kom hier, televisie, man. Zonneschop, man. Mooi schop, mijn kop. Ik zal laten zien. Hoi. Ik wil eten. So dami bro, kami may binunod ka ng kopila. Hier, televisie, kom, man. Kom, lighties, man. Je laat toeslaan. Shut up sa puta. Je bent de schade, jullie, man. Yawala. Sak. Ba? Yawalon sa'yo. Yawalon. Adi mas pio ba da? Abi yawal. YouTube Robbie. Law ka jola man ini. Je tom hardloop dwars hier, man. Kakayong ba yung Check ko ya. Oh, pati man. Hardloop, check ko. Dat tayo. Je moet Ja, di man it cash below. Kijk wie scoort. Kijk wie scoort. Ja, tayo. Ja, tayo. No, wees om. Hoi. Adon buwan. Zij gaan, zij. Support! Forward. Anna, wat Anna, Kloe. Kom Rico, wel tuin Rico. Speaker, jalan jangan kau simpan. Ik Apa zat pun. pad. Ik zo goed doen. Terus zo kecil na ini paasa maar. Terus wie vai itu gimana? Tekelen buat tadi tekelen. Tekelen se tekelen. Gimana aja sih? Impi. Asani, bakit? Lovely timing. Wat zei je? Teko! Saya mau bilang biar tu sekarang. Dan flankernya lepuk ke big line. Dah Tiroki. Well done. Bukan zo, open di bawah. Pasal rechte naam. Kom aan. Hij doet ook een mooi. Hij kan zien je. Musik kay dak mo. Abay musik kay dak. Ba. Kami ito bang yellow stem na. Kagi biskop. man. Oh, bibi. Ja, die ervaring moet ik ook door met 14 man.
was alright, baby. Deze zijn van wat is dit bij. En die mensen zaten bij jou, dat gaat dan. Fokken, nou, dat is Shot, jong. Perfect placement, jong. Ik heb het al uit, man. Hij denkt wat gaat ja. Laat me niet. Kom hier, Tel Aviv, kom! Hij heeft niet meer les om te spelen, man. Hoe impie? Doe mij nee, ik zit er niet. Als die kinders wat zo praten. Ik wil helemaal nog met jou. Ja, maar die bijen stil hou. Coach! Hallo! Hij maar le! Hij le! Leroy le! Hij maar beweeg hier zie. Hoe? Ligt die aan? Jee, maar de koppassering, de koppassering, de koppassering, je moet stoppen. Master, rechter! Hij is er recht. Beste ref. Hier kom je nou eerst terug. Alles? Zit die man, je hebt nog niet geschoten. Ja, Hij met iets in de oor. Zo, ala die mannen af. kijk hier, is een stretcher. Is Fokoli mee, man. Als je nou verhaal zoals jij man. En die spelen. Niks wat als het trauma. Hij is recht. Hij is recht. Ja. Als je nou recht doe, sorry. Hij man is Doe je recht. nodig, hè? Hij blijft Frans en ik die. Super ik die. Hey. Hij blijft hier in school. Hij man is great, nee, man. Ik ben ook klaar. Hij is klaar, steek. Pinjal moet mijn best in een medic. Een proper medic. Niet zijn, ik krijg een proper. Oh, wat? Ik zou niet dat moeten. Oh, wat? Ik heb niks nieuwe training. Niet zijn. Kom aan, jou, sweetie. Ja, maar het is niet meer laat. Ons niet meer zo'n camera. Vamos, man, ik krijg hier op die video. Malaysia, laat vorig jaar was Jesse Lewis. Let's get it. We're the best.